Dames en heren, hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van Vincent's Vrachtwagenchauffeur. Vincent, hoe je het wil zeggen. En omdat we vorige keer een special aflevering hadden, ik heb hem helaas niet afgemaakt. Nee, dus ik wil gewoon een lekker nieuwe vracht doen. We gaan gewoon lekker beginnen, na de intro. Woo! Let's go, Vrachtwagenchauffeur! Ik ben jouw adviseur! Met een goed humeur, Vincent Chauffeur! Yeah! Zo, en... Het is een tijdje voor mij geleden dat ik weer in de vrachtwagen ben gedoken. Het is ook even weer wennen. En ik ga eerst wat aan het licht doen, jongens. Wat? Ik doe mijn gordijntjes dicht van mijn vrachtwagen. Dan kan ik wat meer zien namelijk. Zo. En dan zien jullie mijn gezicht ook. En het is donker. Ik kon geen andere vracht selecteren die zeg maar... Die wat lichter was. Die je zeg maar... Oh jee, waar gaan we heen? Ja, dit loopt dood. Nou, dit gaat alweer heel lekker, manieus. Oké. Okay. Nee, ik kon mijn vracht selecteren die alleen maar in 's nachts werd gegeven. Dus ja, ik had eigenlijk haast geen keus. Ik had liever voor jullie gehoopt dat het zeg maar gewoon overdag kon. Moeten we serieus door dit heen? Moeten we hier doorheen? Kijk hoe smal. Oh my god. Damn, dat was echt smal. Ik heb een hele aparte vracht gekozen. En ga gewoon even met jullie meekijken. Wat rood licht. Ik wou vandaag geen overtredingen maken. Ik wou gewoon mijn best doen. En dat meen ik echt serieus. Dus gewoon gedragen op de weg. Niks doen, geen boetes, niks. En nu weet ik dus niet wanneer die groen wordt. Laat ik even naar achter gaan. In de hoop dat er niks achter me zit. Groen, het is groen. Ik mag door. Kom op. Gas. Yes, ik neem een brede bocht, maakt niet uit. We moeten dus op onze snelheid letten. Natuurlijk ook op de snelweg. We moeten uitkijken dat we niet door rood gaan. We moeten geen andere auto's aanrijden. We mogen eigenlijk helemaal niks dan alleen maar netjes gedragen. Dat is lastig. Ja, dat is gewoon lastig. Je hebt gewoon snel de neiging bij dit spel dat je gewoon lekker keihard wil crossen. Wat ik ga doen, ik ga eerst uit het plaatsje komen. Als het goed zitten we in Frankrijk. En van Frankrijk gaan wij geloof ik... Of nee, we zitten in België of Frankrijk. Eén van die dingen. Ik had trouwens Bram gesproken. Bram. Heel moe. Ik had Bram gesproken en hij zei... Vincent, je kan weten wanneer er flitspalen langs de weg staan. Ik zeg, hoe kan je dat in vredesnaam? Heb jij een mod geïnstalleerd? Weet je wat? Dat je kan zien op je TomTom van daar staat een flitspaal of daar staat een flitspaal. En het was zo van, nee, je ziet gewoon langs de kant van de weg zie je gewoon wanneer er een flitspaal komt. Ik dacht, nou, ik heb nog nooit op die bordjes gelet. Ik heb trouwens nog ineens op bordjes. Ik let nooit op bordjes. Misschien vandaar net ook weer die boete die ik net heb gekregen. Dat was $550. Euro, weet ik het. We mogen hier 70 en ik rij hier 80, dus ik hou het gaspedaal. Ik ga toch niet zo hard rijden nu hoor. Ik vertrouw het gewoon niet een stuk. Maar we gaan geloof ik van België naar Frankrijk, van Frankrijk naar Zwitserland en van Zwitserland naar nog iets geloof ik. We gaan in ieder geval helemaal naar beneden. Ik zal het zo opzoeken. We gaan nu gewoon kijken. Ja, dat is niet de goede knop dit. Oh. Nee, wat was ook hier de knop? F1? Wat? Ik weet het niet meer. F5 was het. Oh, ik was het vergeten. De huidige... Oh, we hebben auto-onderdelen. Oké. Okay. 10 ton aan auto-onderdelen. En we gaan naar bestemming Torino. Torino, Leroy Merlin. Waar ligt Torino? Is Italië volgens mij? Volgens mij wel. Voor mij ligt dat in Italië. Ik moet hier trouwens niet... Oh man. Ja hoor, het gaat goed. Goedemorgen. We moeten even achteruit. Ja, huppakee. Dit gaat goed. Wat doe ik? Oké. Okay. Is mijn vrachtwagen nog heel? Nee. Oh. Wat deden we eigenlijk? Wat neem ik mee? Wat neem ik in godsnaam mee? Wat zit er...
Ik weet niet wat ik meeneem, maar volgens mij neem ik een soort glasbak mee of zo. Ik weet niet. Maar ik neem iets groens mee. Ik ben benieuwd of dat nog... Ik denk dat het nu al weg is voor mijn auto. Met deze bocht. Ja, ik wou even nog kijken. Onderin. We worden verwacht. We vertrekken. We vertrokken op zondag om 1:08. En we hebben tot volgende week zondag. Ja, dus we hebben in een week tijd kunnen we deze dienst afleveren. En we kunnen in totaal €18.000 verdienen. €18.000. Dat is ongelooflijk veel. Jullie hebben in de special wel gekeken. En ik heb een beetje negatief commentaar gekregen van Vincent. Je hebt gecheat. Jongens, ik speel zo lang deze serie. En ik had zoiets van, ik moet gewoon weten hoe het is als je gewoon een eigen vrachtwagen kan kopen. Ik dacht van, ik kan niet zo lang wachten. Dat kan ik wel, maar dat duurt echt, het duurt veel te lang. En ik ga trouwens denk ik te hard. Ik weet niet hoe hard ik hier mag. Jongens, ik ga kijken, neem ik nou nog steeds dat ding mee? Oh nee. Nee, don't worry. Don't worry, we nemen niet meer dat ding mee. Mijn motor klinkt gewoon raar. Ik weet niet hoe hard ik hier mag. Ik ga trouwens wel op de snelweg op de borden letten. Want er moeten borden langs de weg staan wanneer ik word geflitst. Nou, en hier nog niet, want Bram zei ook van, nou, ik ga altijd keihard scheuren langs de weg. En als ik een flitspaal zie, dan ga ik keilangzaam. Dat is trouwens wel heel slim dat hij dat doet. Maar ik ga nu ook al 120 met deze vrachtwagen. Dus ja, ik vind het beter dat ik gewoon wat harder ga. Nou, die kan ik makkelijk inhalen. Kronen! Zo. Het is lekker rustig, dat is het voordeel van 's avonds rijden, jongens. Er zitten heus wel wat voordelen aan. Je moet niet denken, want het is donker, we zien geen moer van het spel. Dat klopt ook, je ziet ook amper wat, dan alleen mijn wegdek en mijn gezicht. Maar ja, het is dagse. Ik moet voor dagse, Oh, nou moet ik remmen, want ik ga niet met 120 door de bocht. Nou ja, dat gaan we nu wel. 100 kilometer door de bocht, jongens. Damn. Oké, hier mag je 100. Oké, waarom rem ik af? Niemand weet dat antwoord. Oh, mijn stuur zit weer een beetje los. Hé. Zo. Oh, lekker. Ook als chauffeur heeft dorst, jongens. Hé, goed dat ik hier mijn beker kwijt kan in mijn kajuit. In mijn kajuit. Ik noem dit gewoon mijn kajuit. Mijn vrachtwagen kajuit. Hé. Bestemming, Torino. Jongens, jullie weten het, hè. In mei komt een nieuwe truck simulator uit. In Californië. Ga ik zeker spelen. Maar ik heb ook gehoord, goed nieuws, groot nieuws, dat er een nieuwe truck simulator komt. Ook een Euro truck simulator. Dus geen Californië, maar Euro truck simulator. Gewoon een nieuw deel. Nummer 3. Dit is deel 2. Oh, ik mag weer 70 trouwens. Oh, ze zijn aan de weg bezig, jongens. Dan moeten we echt uitkijken, want... Oeh, als ze aan de weg bezig zijn, jongens. Succes, jongens! Hoi! Ik kan heel goed uitkijken dat ik die paaltjes niet raak. Het is allemaal kili-kili, hoor. Oké, hier mogen we weer 100. Leuk. Maar echt nog, ik heb zo vaak... Ik heb dit spel heel veel gedaan en ik heb nog nooit een file gezien. Ik blijf het herhalen, ik heb nog nooit een file gezien. Zo! Mijn schakelaar zit vast, hoor je dat? Mijn schakelaar. Hé, en daar komt een vliegtuig vliegen over. Dat betekent dat we bijna bij Amsterdam zitten. Mijn Schiphol! Daar gaan we de... Shit, we zijn verkeerd gereden. Nee, we gaan... Oh! Zo'n mof. Volgens mij zit er een mof voor hem, hoor. Ik merk gewoon het, aan zijn rijgedrag, het is een mof. Maar dit is gaaf. Het wordt overdag, jongens. Ik kijk even naar de tijd. 4:00 s'nachts en het begint al een beetje op te lichten. Nou, dat is mooi. Dan kunnen we lichten uit. Nee, nee. Ik doe hem denk ik uit als het echte land... Officieel zeggen ze, wanneer de lantaarnpaal uitgaan, dan mag jij je licht ook uit. Het is een grijpmachine. Het is een kermisgrijpmachine, zie je dat? Hallo! Oeh, ik let niet op. Ik ga nooit met mijn moffen praten. Oké. Hebben wij genoeg... Benzine, ja, we hebben genoeg benzine. Kunnen we nog even kijken of we een e-mail hebben? Ik denk het niet. We hebben zo 6% schade aan onze auto en 2% aan onze vracht. Oké, dat maakt niet uit. Want we gaan gewoon lekker door. Kunnen we trouwens, even kijken hoor. Dit vind ik beter. Oh, paaltje. Oh, slingeren mag niet.
Oh, dat geluid klonk echt niet lekker, zeg maar. Iets in mijn vrachtwagen is niet helemaal in orde, merk ik. Nee, dat merk ik gewoon aan mijn besturing. Hij stuurt gewoon niet lekker. Ik denk dat er iets kapot is. Maar ik heb niks gezien van schade of zo. Holy crap. Oké, dat ging goed. Ik kan heel goed mijn vrachtwagen in bedwang houden, dat weten jullie inmiddels wel. Ik weet wel dat ik schade heb, jongens. Ik heb schade, maar... Kijk, ik laat het stuur los en dan gaat naar rechts. Zie je het? Ja, dus er is iets kapot in mijn stuur. Oké. Nou ja, dat wordt iets lastiger dus voor mij. Ik maak ook alles kapot weer, hè. Ja, echt bizar. Ik doe helemaal niks en ik maak het allemaal kapot. Oké, jongens, mijn motor is defect geraakt. Ik vreesde al het ergste. Hij rijdt nog wel door. Dus wat wij nu het beste kunnen doen is eventjes... Ik weet het niet. Annuleer de opdracht. Dat moeten we zeker niet doen. Roep de wegenwacht en terug op enter. Ik ga gewoon doen, jongens. Ik ga je wachten. Dan gaan we gewoon de wegenwacht bellen. Het kan niet anders. Mijn motor is defect. Nou ja, goed. Dan missen we 1 uur. Het wordt nou best wel een spannende aflevering. Aangezien we nu tijd gaan verliezen. Maar we hebben wel Luxemburg ontdekt. Yeah! Oh, we moeten eerst aanpassen. We moeten eerst repareren. Even kijken. Upgrade winkel servers. Fix. Totaalbedrag. Oh, je moet wel klikken op oké. Repareer. 22.000. Reparaties worden gedekt. Mooi. Mooi. Cool. Ik ben tevreden. Thanks. Oké, we gaan hier gelijk uit. En we gaan gelijk uit Luxemburg. En vanuit Luxemburg, dit is trouwens wel een hele Volvo truckdealer ontdekt, ook nog rood licht. Oké. Dit vind ik leuk. Moet je kijken wat een prachtige stad, joh. Dit vind ik mooi gedaan. Hebben we groen? Nee. Is trouwens heel mooi schuin geparkeerd. Ja. Kom op, groen. Kedengedeng. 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 Ja! En kilometer sporen schieten onder mij door. Je hebt een werving- en selectiebureau ontdekt. Hier kun je chauffeurs inhuren die hier voor je kunnen werken. Nou, er hoeft niemand voor me te werken. Maar dan kun je wel een eigen onderneming. En ik denk als ik mensen voor... Wat doe je? Achterlijk imbeziel. Nu krijgt hij een boete. Zie je? Ik deed niks. Hij krijgt een boete. Nee, hup. Ik deed niks. Hij krijgt een boete. Doei. Schande. Luxemburg, asociaal volk. Kijk, en dan stuurt weer normaal. Zie je het? Gewoon recht. Zo hoort het. Nou, ik heb wel een heerlijke truc trouwens. Ik vind hem, hij rijdt lekker hard. Hè? Lekker snel. Hij stuurt soepel. Hoop ik niet dat ik daar weer een probleem krijg. En mogen gelijk al hard hier. Ik ga achter die bus aan. Het busje komt zo. En we mogen hier 40 keer met de buur en hoe hard gaan we? Te hard gingen we. Oh shit, en ik ging remmen als we een bocht op een heuvel op gaan. En dat is niet goed. Dat weten we uit ervaring. Knengedeng, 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 knengedeng. Yes. Oké, we zijn weer op de snelweg. De saaie, ik vind het wel leuk om al die dorpjes te zien en zo. Kijk hoe leuk gethematiseerd. Ook hier zo links voor me. Beetje, ja, daar zo. Waar het zonnetje net tevoorschijn komt. Ziet er goed uit. Nou, ik ben wel tijd verloren. Het is inmiddels al zaterdag... In de ochtend is het nu. Het is 7:15. 'S morgens vroeg kom, 7:15. Voor 7. Oh shit. En ik ben weer lekker bezig. Ik ben weer niet volle focus, jongens. Ik ga gelijk weer even in die volle focus. Dan komt het helemaal goed. Ik ben benieuwd of mijn baas het fijn zou vinden als hij €22.000 aan reparatiekosten moet dekken al in het begin. En ik ben nog niet eens het land uit. Nee hoor. Ik moet heel goed gaan opletten op borden. Ik moet echt borden gaan kijken. Ik heb het gevoel dat ik dat ook in de auto moet doen hoor. Op borden letten. Kijk, ik ga hier naar rechts. Ik zie wel een parkeerplaats en een benzinestation. Maar die zie ik. Ik zie altijd die borden. Vind je het gek dat ik er niet meer naar kijk? Zo, blijf op de middenweg. Weg. Ik weet dat je rechts moet rijden als je een vrachtwagen bent. Maar dat doe ik lekker niet. Ik kan er in ieder geval geen boete voor krijgen namelijk. We gaan wel 135 km per uur. Aanrijding, ik deed niks.
ongelooflijk. Voor het minste rinste gepiep gelijk. Huppakee, geef die boete maar een Vins. Echt heel vervelend. Nou, hier mag je 40, dus je moet hier met een oude opa gangetje naar beneden. En dan van die zondagsrijders. Jongens, kom op. Jullie rijden minstens 10. Ja, Vins, het is moeilijk om even... Een beetje opschieten, jongens. Beetje opschieten. Mag best. Je hoeft niet stil te staan op een snelweg. Hoeft echt niet, hoor, jongens. Jezus, jongens. Jezus. Schiet nou eens op. Lekker stilstaan op een snelweg. Ontzettende vaklui hier. Tjonge, jongen, jongen. Lekker, en heb ik het weer gedaan? Heb ik de boete weer? Fijn, derde boete al. Verdomme. Ja, meneer? Tje. Aap? Echt aap op de weg. Nou, ik ben blij dat ik s'nachts rijd. Er rijdt tenminste geen hond op de weg. Kijk, dan rijden er honden hier. Je weet wel, gekheid hoeft niet of ze links of rechts moeten. Honden. Hond achter het stuur, je moet eigenlijk filmen. I'm walking on sunshine. Oh. Waarom komt het nummer in mijn hoofd? De zon die moet nog opkomen. Het is 7:30. Oh, ik ben helemaal op mijn hoede nu. Ik ben helemaal, Mannheim. Mannheim, ik heb het gevoel dat we richting Duitsland gaan. Of dat we zouden volgens mij een gedeelte in Duitsland rijden. Mannheim. Hallo, ja, hol, nou, we gaan naar Mannheim, ja. Die mannen daar moeten een auto leveren bij Mannheim. De nieuwe auto's daar, kan je kroppen. Oh, en dan kijk naar allemaal hooibalen daar rechts. Dat zijn Duitse hooibalen. Allemaal een kuilen gegraven, zie je dat? Nee hoor. Niet alle Duitsers graven kuilen, mensen. Dit vind ik trouwens wel... Ja, ik moet zeggen, ze hebben het wel goed gedaan met Duitsland. Dat ze ook die prachtige omgeving hebben gecreëerd. Want dit zijn mooie rotsen, dit. Dit vind ik mooi. Ik vind dit mooi, ja. Moet je kijken. Het geeft wel realistisch aan van... Nee, Duitsland heeft wel prachtige omgevingen. Oké, nu moet ik ook boord in de gaten houden. We gaan inmiddels al 135 km/u. Merk je haast niet, vind ik. We gaan echt best snel. 140 km/u zelfs. Dit gaat lekker. Zo. En geen plek op... Duitsland mag je natuurlijk oneindig rijden, toch? Geloof ik? Ik weet niet. 144 km/u gaan we, jongens. Zo, die reed raar. Gaat het regenen of is het echt gewoon weer donker aan het worden, jongens? Dat vreselijke Duitsland. En maar zeuren. Oh, de tol is daar. Oké, dan zal ik maar gaan afremmen. Aangezien je ook maar helemaal niet zo hard mag rijden. Zo, ik ga naar achter die vent, want die schiet hem in stop. Dan hoef ik niet de hele tijd jaren te wachten. Oké, ik sprak dan even... Einde van de tolweg. Jouw werkgever betaalt 30 euro. En de rest van de 80 euro moet je zelf betalen. Nee hoor. Het zal wel 30 euro zijn. Het was een kleine tol trouwens. Een klein weggetje. Nou, nu zijn we gelukkig af van die tolweg. Ik ga even goed recht zitten op mijn stoel. Ik schuif even mijn pedaal naar voren. Dat is wel makkelijk aan een loszittend pedaal. Je auto ben je natuurlijk verplicht om helemaal naar... Oké, heerlijk. Ik zit lekker met mijn voet op het pedaaltje. Ik zit echt relaxed. Ik zit echt relaxed achter mijn stuur. Zo. Zal ik die man gaan inhalen? Ik doe het gewoon. Oh, en in een bocht iemand inhalen is vreselijk. Oh, zowel met vrachtwagen als auto. Het ging goed. En eigenlijk moet ik weer naar rechts, hè? En volgens mij komen wij nu langs een stad, lijkt het net. Of een dorpje, ik denk een stad. Grote gebouwen zie ik. Mannheim. Oh, weer Mannheim. Zijn we dan nog niet voorbij?
Ik had het gaspedaal lekker ingedrukt hoor. Ik vind het lekker. Kijk, ik zie nog geen, geen boetes kan ik hier oplopen, geloof ik. En volgens mij in Duitsland mag je volgens mij zo hard als je wil. Kan. Straatsburg. Komen wij nu langs, dat is links. Straatsburg. Dat is ook een plaatsje wat je kan ontdekken. En we gaan lekker door met onze... Oh, je mag hier 90. Oeh. Mag je 90 rijden, jongen? Oké. Dan gaan we hier ook echt 90 rijden. Ik vind het goed. Ik weet niet of we hier ergens een bordje langs de kant gaan. Of een kamer. Ik heb helemaal niks gezien trouwens. Bram zei het hoor. Als ik hem geloof, hij speelt het spel ook namelijk wel eens. Wel eens. Misschien is hij al op een vrachtwagen voor hem geregistreerd. En heeft hij de kers gelezen in een topic van... Ja, je moet gewoon die bordje in de gaten houden. En dan weet je wanneer er een flitspaaltje komt. Kijk, ik rij inmiddels 115 weer. Ik denk dat we hier weer keihard kunnen. Wat wordt er donker, joh. Wat een scheet weer. Ik denk dat het dadelijk keihard gaat regenen. Het ziet er heel slecht uit in ieder geval. Echt heel slecht. Oké, dit is dan weer zo'n situatie waar ik niks kan doen. En dan alleen maar eventjes zachter gaan en hem inhalen. Mooi gekeken in mijn achteruitkijkspiegel. Ik kijk weer, maar ik zie niks. Zo, dit is relaxed. Altijd die aanleidingen! Ik ga weer een record halen jongens met aanrijdingen. Dat mensen zich niet aan de regels houden. Mensen kunnen niet rijden op de weg. En dan krijg ik alle boetes. Ik krijg van iedereen alle boetes toegestuurd. Van die meneer daar in die auto hier links. En die tegenover me. En die in die busje. En in die vrouw links. Alles. Nou, het is best lastig hoor, dit spel, als je het goed wil spelen. Je moet je aan alles houden. Je moet je alle verkeersregels houden. Je mag geen fouten maken. Je moet continu op de hoede zijn. Leven is zwaar als vrachtwagenchauffeur, jongens. Geloof me. Maar dit is wel een lekker tempootje. Ik vind het heerlijk. 147 km per uur. Heerlijk. Bijna 150 km per uur. Heerlijk. Zeg, lekker hard. Lekker scheuren, jongens. Gaan we 150? Ik wil 150 halen. Maar met die scherpe bochten gaat het niet lukken. Echt hoor. Kan ik dat uitzetten? Aanrijding of zo? Jezus Christus. Wat hebben we hier nou weer? Oh, Zwitserland. De grens naar Zwitserland. Hier mogen we 80. Oh, we gaan het dubbelen. Godverdomme! Klote boetes. Heeft de overheid niks anders te doen dan boetes uit te delen aan mij? Nou, we zien nog één keer dat de heel... Het is helemaal veranderd, jongens. We zitten in Zwitserland. De borden zijn ineens groen in plaats van blauw. Krijg te pokken! Hier aanrijdingen! Pokkenschoen. Hier mag 80! Zit eronder, aap. 100 zelfs. Potverdorie. Potver. Deze reis is weer zwaar kloten, net als alle andere reisjes. En ik zal nooit normaal kunnen rijden zonder een boete te krijgen van die stomme overheid.
alle boetes moet betalen van de mensen die de fouten maken. Ik doe niks. Ik rij alleen maar. Je mag 80 hier. Ik zie geen camera hoor, flitspaal. Helemaal niks. Nou mensen, we weten hoe het afloopt. Kijk naar de volgende keer naar Vouwwaasje voor Vincent. Tot ziens. Woo! Let's go! Vrachtwagenchauffeur! Ik ben jouw adviseur! Met